Welkom, we zijn hier vandaag bij de open dag van de brandweer in Haaksbergen. We zijn hier vandaag bij de open dag van de brandweer in Haaksbergen. Wat is hier zoal georganiseerd? Nou, wij zijn vorig jaar halverwege het jaar begonnen om een open dag te organiseren. Omdat wij wisten dat onze nieuwe kazerne eraan kwam. En wat we eigenlijk laten zien is eigenlijk waar Brandweer Twente voor staat. Dus alle bijzondere voertuigen van Brandweer Twente, alle bijzondere teams. En natuurlijk onze eigen voertuigen en onze eigen specialismen zijn hier allemaal te zien vandaag. Jullie zijn nu verhuisd. Hoe bevalt het hier nu? Prima, het is een hele mooie locatie. We werken hier graag en dat valt heel goed. Hoe zit Brandweer Haaksbergen en Twente hier de toekomst? Ja, goed en rooskleurig. We hebben een leuk jong team. De laatste jaren zijn we fanatiek aan het werven en daar werven ze vruchten af. Dus zo'n mondjesmaat komen er weer nieuwe mensen binnen. We zijn nog steeds op zoek naar mensen, maar we kunnen altijd nieuwe vrijwilligers gebruiken. We hebben gewoon een heel mooi korps. We hebben een aantal incidenten op jaarbasis wat we doen. We oefenen met elkaar, we hebben daarnaast leuke activiteiten. Dus het is een machtig mooie hobby waar je mee bezig kunt zijn. Dus mensen die interesse hebben voor de brandweer, kom gerust langs, kom een keer meer kijken. We hopen ze mogen te begroeten hier op de nieuwe kazerne aan de Parallelweg. Ja. Welke activiteiten zijn er vandaag zo vooral te doen hier? We hebben heel veel verschillende voertuigen staan, maar we hebben ook interactief gemaakt, dus mensen kunnen ook zelf dingen doen. Mensen kunnen een stukje uit de auto knippen, kinderen kunnen met de brandweer slang spuiten. We hebben een rooktent waarin mensen kunnen zien hoe het is als hun huis onder de rook staat. En zo hebben we het eigenlijk heel interactief gemaakt. Als mensen dan meer willen weten over de brandweer, waar moeten ze dan terecht? Dan kunnen ze naar de website van Brandweer Twente. Daar kun je op zoek naar de kazernes. En als je naar kazerne Haaksbergen selecteert, dan kom je bij de contactgegevens van mij. Dus kun je meebellen of mailen en dan neem ik gerust contact op. Mensen die op maandagavond een keer willen komen kijken, die kunnen gerust een keer langskomen. Dus neem even telefonisch contact op of via de mail, dan komt het allemaal goed. Oké, super. Dankjewel allebei voor jullie tijd. Vroeger blussen ze de branden met dit soort wagens, maar tegenwoordig hebben ze een nieuwe. Dat is deze.
de brandweer was een groot succes. Heeft u nog meer interesse gekregen in de brandweer? Neem dan contact op via brandweertwente.nl.